Zaterdag 18 maart is de 11e Joop Zoetemel Classic. En ik zit aan de tafel met Anton Dalhuizen, voorzitter van het stichtingsbestuur. En Cor Vergeer, dat heb ik zojuist van Anton genomen, de bedenker van het mooie evenement. Die weten er alles van en die gaan daar het een en ander over vertellen. Eerst maar even, ja, Anton, aan jou dan de vraag over Joop. Het lijkt een heel overbodige vraag. Maar welke rol heeft Joop gespeeld in het Nederlandse wielrennen? Maar natuurlijk eigenlijk wat voor ons belangrijker is in de geschiedenis van Zwift. Nou, die rol is een hele grote. Joop is de grootste Nederlandse wielrenner aller tijden. Ik ben het helemaal met je eens. Ik ben een groot fan van hem. Ja, nou dat is ook terecht. En iedereen is denk ik ook een fan van Joop. Omdat Joop een man is zonder capsones. Hij is altijd zichzelf, maar hij is wel de laatste Nederlander die de Tour de France heeft gewonnen. De laatste Nederlander die wereldkampioen op de weg geworden is. Op redelijk hoge leeftijd overigens nog, hè? Ja, toen was hij 18. Dat was het smerige wegsnieken zo in de finale waar Kneteman nog kwaad over werd of zo. Nou, Kneteman die zat toen niet in de kopgroep, maar Joop die leest de koers. En Joop is een hele slimme renner die de koers als geen ander kon lezen. Die altijd wist wanneer er ontsnappingen waren, wie er weg waren. Hij was gewoon echt een op- en top vakman. En een zeer bevlogen man die eigenlijk alleen maar